Dennis van Dijkhuizen, je hebt net weer een nieuwe single uit. Ja, dat klopt. Dat heb ik onlangs uitgebracht, 28 april. Ja. En dit was lang niet de eerste. Nee, ondertussen heb ik al wel 17 singles uitgebracht en een album. Dus ja, we zijn al een tijdje bezig. Ja, hoe lang zit jij inmiddels in het vak? Nou, ik zit al wel 15, 16 jaar in het vak. En sinds 2007 ben ik eigenlijk begonnen met de eigen repertoire. Dus dat betekent dat eigenlijk volgend jaar ook meteen een groot feest is dat je 10 jaar in het vak zit. Of professioneel met eigen repertoire. Ja, met eigen repertoire wel, ja. En dan daar ga ik ook nog wat leuks op bedenken. En we zijn er weer druk bezig met de voorbereiding voor de nieuwe single. En dat zal waarschijnlijk september worden dat die uitkomt, september, oktober. Je hebt hier net in Assen gestaan. Zag je veel bekende fans? Ja, niet veel, maar ik zag er wel een paar staan, ja. Die me toch overal naartoe volgen. En ja, de fans worden wel steeds meer. En dat zie ik ook bij de cd-presentaties. En ja, daar ben ik wel heel blij mee. Zingen die nou ook alles mee? Ja, de meeste wel, ja. Van mijn eerste nummer, Waarom, tot mijn laatste nummer, Ga maar naar die ander. Dus ja, dat is wel heel mooi om te zien. Nou, kijkers van TV Oranje, mijn naam is Dennis van Dijkhuizen en hier komt mijn clip Ga maar naar die ander.